Check dit. En stop. 4 minuten. En ik heb alles wat ik nemen ga. Netjes toch? Ik heb cheese en bollen. Ik denk dus dat het in Amerika nooit zo snel kan. Maar hoe? Gaat het er? Nou, dat zal ik eens even snel laten. Ik ben hier nou ongeveer een jel hier in Denver, in het midden van Amerika. En hier gaan wij altijd naar de supermarkt. Ik kan je hem één ding vertellen, het is echt zo, in Amerika is alles echt grutter. Heel bijzonder, een van de eerste dingen die staan just in de supermarkt is een Starbucks. De groenten en fruit joggen er net heel oors uit als in Nederland. En ook het vlees is net heel bijzonder. Maar sure dit, de kans frituur heen krijgen in de supermarkt. En de season shit hier ik een beetje oors uit. In Friesland hebben we die grote blokken. Hier binnen het liefste blokjes, wol Gouda, maar het komt uit Amerika. De season die de meeste Amerikanen keepje binnen dit soort plakjes. Een soort mensen gaan het hier een sieskaaf. Maar dan wil je ik net een heel soort ballen eten, dus dat is sowieso al oors als bij u. De ballen hier is ik net zo lekker, er wordt een soort suiker in stopt, dus het is heel sweet. Ik leer het lezen. Wat verder opvalt is dat je een heel soort kaart hast om alles dat maar betinken kist. Dit binnen alle pasta sauzen en dit binnen alle bien. En de verpakkingen binnen ek een beetje oors als wat wij wend binnen. Iets dat bij in Amerika echt een heel soort eten is cereal of ontbijtgranen, maar dan volle zwieten. En ik zei het al, in Amerika is alles een beetje grutter. En het is ooit een apotheek in de supermarkt zo'n. Je kan dus medicijn ophalen die de dokter voor je hebt. Ik vind het heerlijk om je roen erin en alle dingen een beetje te ontdekken. Al kerst je gelukkig de meeste normale dingen ik gewoon keepje. Net gek toch? Wow, dat is echt mega grut. Dat wie me echt nooit in 4 minuten lukt. Maar in welk land zo stoot die matchkippen dan? Let het niet in de comments.